je nieuwe album? Wat staat erop en wat kunnen mensen horen? Nou, de single is Hou me vast. Dat is echt een zomerplaat, uptempo. En 2 andere stukken zijn Alleen is maar alleen en Zonder jou. En Zonder jou is een ode aan mijn niet biologische vader, maar wel de vader die mij heeft opgevoed. En ja, Zonder jou, ik denk dat heel veel mensen het nummer wel kennen van Rob. Het is natuurlijk een liedje over mijn moeder. Voor mij was dat, ik moest heel erg aan mijn moeder denken. En mijn moeder is opgegroeid met Rob de Nijs ook. Was altijd een hele grote fan. Dus ik heb dat een beetje aan haar opgedragen. En ik denk dat er heel veel mensen zijn die zich daarin kunnen verplaatsen. Helaas in het leven verlies je ook mensen. Je hebt een liedje uitgebracht voor Rob de Nijs. Waarom Rob de Nijs? Nou, omdat ik al heel lang fan ben van Rob. En ik had een opdracht uitgestuurd. Want ik wilde heel graag een mooie ballad geschreven hebben. En toen hadden we 2 ballads opgenomen. En toen zei Dennis van Cloud9, we brengen dit uit. Neem nog een uptempo stuk op. En dan brengen we het uit. Zo is het gegaan. Nu had je allemaal leuke eigen liedjes. En opeens ga je op coverpad. Ja, had ik zin in. En ik vond ook, Rob zit 50 jaar in het vak. En is een geweldige zanger. En het heel mooi repertoire. Maar er komen weer eigen liedjes aan. Leonie Meijer onder andere is een liedje aan het maken. En er zijn andere mensen ook liedjes aan het maken. Dus er komt wel weer een nieuw liedje aan. Een eigen liedje.